een nieuwe video op mijn kanaal. Vandaag ga ik een superleuke challenge uitvoeren die ik de laatste weken ben tegengekomen op YouTube. En ik dacht, ik kan niet achterblijven, ik moet deze challenge ook gewoon proberen. In deze video ga ik namelijk 24 uur lang alleen maar geel voedsel eten. Ik film het op dit moment 's avonds en ik ga morgenochtend beginnen met de challenge. En ik zal deze challenge gaan uitvoeren door middel van jullie een beetje vloggen mee te nemen. En ik hoop dat het gaat lukken. Ik denk dat het best wel moeilijk wordt. Maar het gaat vast helemaal goed komen. Vind je de video nou leuk? Doe dan zeker weten even een duimpje omhoog. Vergeet hieronder ook niet te abonneren op mijn kanaal. En laten we maar snel beginnen met de challenge. Dus let's get started. Goedemorgen allemaal. Ik heb mezelf nog niet klaargemaakt. Maar het is op dit moment 11 uur. En ik heb best wel zin in een ontbijt. Maar ik mag dus vandaag alleen maar geel voedsel eten. We hebben echt bijna niks geels meer in huis. Dus ik ga eerst even boodschappen doen bij de Albert Heijn. Dus let's go. In de Albert Heijn. En het is best wel moeilijk om gele dingen te vinden. Maar wat we tot nu toe hebben is dit. Ik zal het even laten zien. We hebben maïsbrood, smeerkaas, mango en een ontbijtsapje. En dit is ook geel. Oké, we zijn dus in de Albert Heijn en we wilden cakejes bakken en dan gewoon die chocolaatje weglaten. Want deze is lekker makkelijk met alleen maar water. Maar ze hebben dus geen gele kleurstof. Dus we gaan er thuis gewoon citroenspul zo doorheen of kijken wat voor geels we hebben. En dan hopen dat het geel kleurt. Ik moet nu alleen nog avondeten en wat we gaan doen weet ik echt niet. En ik moet nog drinken hebben. Oké, we hebben de Fanta. En als avondeten weet ik dus echt niet wat ik wil gaan doen. Want ik dacht dus aan kipfilet met currysaus, maar dat is best wel moeilijk. Dus ik ga gewoon even thuis kijken wat ik ga doen. En misschien ga ik iets bestellen of nog even opnieuw naar de winkel. Maar goed, we gaan eerst even dit afrekenen en dan lekker ontbijten. We zijn terug van de winkel en ik ga even laten zien wat ik nu allemaal gekocht heb uiteindelijk. Nou, ik ben dus terug van de winkel en zoals je net zag ging het niet helemaal goed. Maar ik ga jullie nu nog een keertje even laten zien wat ik gekocht heb in de winkel. Ik heb als eerste smeerkaas gekocht op het brood. Dan Haribo banaantjes. Mango, en dit ga ik denk ik zo meteen als ontbijt eten, maar dat weet ik nog niet zeker. Dan hebben we muffins en die gaan we vanmiddag bakken met dat geel erdoorheen. Dus ik krijg van gele muffins. Dan hebben we het Hero fruitontbijt, sinaasappel en banaan. En ik ga dit denk ik zo meteen drinken en dan met de mango. Want dat is wel een gezond ontbijt en ook wel een voedend ontbijt. Dan hebben we maïsbrood. En ik heb het dus echt super lang niet meer gegeten. Dus ik weet niet eens of ik dit nog lekker vind. Maar hier ga ik denk ik de smeerkaas op doen. En dan hebben we lekker tussen de middag eten. En dan hebben we tot slot nog de Fanta om dit als tussendoor te drinken. Want ik kan natuurlijk niks anders drinken. Want ik mag alleen maar geel drinken. Voilà! Oké, ik heb het ontbijt dus gemaakt en ik heb hier de mango in een bakje gedaan, want het was alles een beetje te veel. En ik heb hier het Hero fruit ontbijt, dus laat ik dit even lekker gaan opeten. Grote smaaktest, want ik weet niet eens of ik mango lust. Oké, mind change, het is best wel lekker, alleen het is best wel heel erg zoet, maar het is prima te doen. Het ontbijt zit erin en ik ga me nu even snel klaarmaken, ik ga even mijn haren stylen, ik ga wat make-up opdoen. En dan ga ik daarna denk ik die muffins bakken of ik ga eerst middag eten, ik ligt er even aan hoe lang ik bezig ben. En dan ga ik jullie zo weer laten zien wat ik ga doen en wat ik eigenlijk ga eten. Nou, daar ben ik weer. Ik heb me inmiddels klaargemaakt en het is nu 1:30. En ik ga even wat eten voor tussen de middag. En ik ga denk ik 1 broodje eten, dus 1 maïsbroodje met daarop smeerkaas. En ik ga 1 rijstwafel eten. Dus ik ga het even klaarmaken en dan ga ik het lekker eten. Oké, smeerkaas is serieus best wel wittig. Ik dacht echt dat dit geel was, maar het is dus een beetje wit cremig. Maar ja, weet je, het gaat gewoon door als geel. Het zit op heel geel maïsbrood. Dus ik vind het helemaal prima. Nou, ik heb mijn lunch klaar. En ik heb dus een broodje met smeerkaas. En ik heb de rijstwafel. Maar de rijstwafel is nog best wel oranje, vind ik. Maar goed, we laten het gewoon zo. En het ding is dus nu, ik wil graag wat drinken. Maar ik heb dus alleen het fruitontbijt en Fanta. En ik heb hier nog wat sapjes, maar daar heb ik niet veel zin in. Maar ik heb ook geen zin in het fruitontbijt. Dus het wordt denk ik Fanta bij mijn middageten. Nou, super lekker. Eet smakelijk. Ik zit lekker aan mijn broodje met smeerkaas en mijn rijstwafel. Roos zit ook mee met de challenge, want wat bent eet Roos? Een rijstwafel. Met? Kaas. Dus geel. Maar ik denk niet dat je de hele dag mee gaat doen met die challenge, want je kan dat toch niet volhouden. Nee. Nou, ik ga nog even lekker eten en we gaan denk ik zo meteen de muffins pakken, of niet? Daar heb ik wel zin in. Zo, let's go. Ja. Ik heb even de camera neergezet en ik ben nu niet thuis, maar ik ben in de stad. Want we wouden de cakejes gaan maken, maar we gingen dus iets zoeken om het geel mee te maken, omdat ze geen kleur hadden bij de supermarkt. Maar we konden niet echt wat vinden waarmee je dat kon doen zonder dat je een hele bijsmaak kreeg. Dus we zijn even de stad in gegaan. We zijn met mijn ouders en kijk wat we gevonden hebben bij de Xenos. Gele kleurstof, die gaan we even afrekenen en kunnen we straks gebruiken bij de cakejes.
Maar het ding is dus, we gaan zo meteen uit eten met mijn ouders bij een restaurant. En dan gaan we dus avondeten. Maar ik mag alleen maar gele dingen eten. Dus dat wordt heel erg moeilijk. Jij mag lekker alles eten. Ja. Maar ik dus helemaal wat geels. Dus dat wordt moeilijk. We houden jullie op de hoogte. En we gaan deze even afleveren. Gele Fanta en een gele mosterdsoep. Het restaurant en het licht is best wel slecht. Maar ik heb dus een mosterdsoepje en een Fanta. En dat ga ik nu even lekker eten. Dus eet smakelijk. We zitten nu weer in de auto. En ik heb dus net een lekkere mosterdsoep gegeten. En Fanta gedronken. En het was dus allebei geel. Maar ik kon daar niet heel erg veel filmen, omdat het natuurlijk best wel donker daar was. Dat kon je misschien wel zien. Maar goed, ik zit nu in de auto. We gaan snel terug naar huis en dan ga ik de cakejes maken. Dus let's go! Ik ben inmiddels thuis en het is nu tijd om de cakejes te gaan bakken. En ik heb zo'n pakketje gekocht van Homemade bij Albert Heijn. En hier hoef je alleen maar water bij te doen, dus dat is super makkelijk. En zoals je ziet zitten hier dus van die chocolate chips in. Nou, super lekker, maar die zijn niet geel. En die kan ik ook niet geel maken, dus die mag ik niet eten. Maar ik heb wel kleurstof gekocht vanmiddag, dus we gaan de cakes in ieder geval geel maken. En laten we de chocolate chips gewoon weg. Dus laten we het even gaan maken. Ik zie op een pak staan wat eigenlijk niet heel erg moeilijk is. Ik hoef alleen maar een mix in de kom te doen. En dan 150 ml koud water erbij te doen. Dus ik ga even koud water pakken. Dat doe ik even in de maatbeker. Dan doe ik de mix in de kom. En het water doe ik erin. Dan stond er dat ik het eerst even licht moest doorroeren met een garde. Dus dat ga ik even doen. En dan ga ik er zo ook alvast wat kleurstof bij doen. Dan zet ik hem even in de mixer. En dan ga ik kijken of het al geel genoeg is. En anders doe ik er nog wat bij. Ik heb mijn beslag even een paar minuutjes gemixt. En het is echt heel geel, want ik heb er tussendoor nog een beetje doorheen gedaan. Maar ik heb het expres nu zo overdreven geel gemaakt. Omdat het in de oven waarschijnlijk nog lichter wordt. Dus dan hebben we in ieder geval altijd een gele kleur, hoop ik. Oké, de cakejes zijn nu klaar. En ze hebben echt een heel erg chemisch kleurtje gekregen. Ze zijn super geel. Maar ik ga het nu even in de oven doen voor een kwartiertje. En dan ga ik even aan jullie laten zien hoe het eindresultaat is geworden. Want ik ben best wel benieuwd of ze zo geel blijven of dat ze nog wat vervagen. Maar goed, we gaan het zien. Ze gaan de oven in. De cakejes komen net uit de oven. En ze zijn een beetje gek geworden. Want bijvoorbeeld deze helemaal overgelopen. En deze ook en deze ook. Maar ze zijn nu best wel bruin gewoon zoals je ze nu ziet. Maar ik ben heel erg benieuwd hoe ze van de binnenkant uit zijn. Wij eens openbreken. Wow, het is van de binnenkant wel super geel. Laat een stukje proeven. Wacht even een stukje. Oké, de cakejes zijn geslaagd. We gaan er zo meteen even eentje eten. Maar de kleur is in ieder geval helemaal goed. Dus geslaagd. Het is inmiddels een paar uur later. En Rosie heeft mij gewoon gejoined in de challenge. Nou, behalve nog met avondeten en zo. Maar wel met de lekkere dingen. We zijn nu even aan het snacken, want we zijn een film aan het kijken. Maar we dachten, we moeten nog even een beetje wat voor jullie filmen. Maar we hebben dus een Fanta hebben daar staan. We hebben de snoepjes inmiddels opengemaakt. De lekkere bananensnoepjes. En we hebben hier de gele cake. En ik moet zeggen, het is een beetje te lang in de oven geweest. Want het is echt super hard. En sommige plekken zijn een beetje verbrand. Maar goed, het is best wel lekker gewoon erbij. En we mogen niet echt veel anders. Want het enige wat we nog hebben is een beetje mango. En dan die snoepjes. Maar mango heb ik niet te veel zin in. Jij ook niet, denk ik. En ja, anders wordt er brood of rijst te wafels. Daar heb ik ook niet zoveel zin in. Dus wij gaan even de film afkijken. En we gaan nog even lekker dit allemaal opsnacken. Maar dan zit de 24 uur wel bijna weer op. Want het is inmiddels al 9:30. Even kijken of we dit kunnen zien. 9:30 in ieder geval. En wij gaan zo even de film afkijken. En dan gaan we daarna lekker slapen. En als we er morgenochtend wakker worden, is de 24 uur alweer voorbij. Dus bij deze is de challenge om 24 uur lang alleen maar geel eten te drinken en te eten. Dat was heel raar. Is geslaagd. Dan was dit dus weer de video en ik vond het super vet om te doen. Alleen vond ik het soms best wel moeilijk. Omdat ik soms wel in de verleiding kwam om wat anders te eten. Maar dat heb ik niet gedaan. Ik heb het lekker gehouden bij geel voedsel. De challenge is dus zeker weten geslaagd. En wil je dat ik deze challenge nog een keertje uitvoer? Maar dan met een ander kleur voedsel. Dus groen, blauw, paars, roze, rood. Laat me dan even weten in de reacties. En natuurlijk ook welke kleur ik dan moet gaan doen. Vond je de video nou leuk? Doe dan zeker weten even een duimpje omhoog. Vergeet je onder niet te abonneren op mijn kanaal. En hopelijk tot volgende keer bij een nieuwe video. Doei doei!